even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers en luisteraars van Kulturu TV. We zijn vandaag in de studio met meneer Wolf. En meneer Wolf, hoe gaat het met u? Wel, om eerlijk te zeggen, het gaat met mij goed. Maar toen spanning en dan ben ik naar Kodres en ik geniet chins of them. Dus abra spanning door Ja. in kono. Ja. Soms precies dat meneer Brunswijk op voorbehoud heeft getekend. Wel, om eerlijk te zeggen, ik weet het niet hoor. Ik weet het echt niet. Maar ik denk, er zijn voorgesprekken gevoerd. Ja. En dan moest hij zich gaan bedenken. Hij moest even terugkoppelen naar zijn achterban. En aangezien zijn achterban wil dat hij een samenwerking aangaat, heeft hij gedacht, laat me het doen. Maar om eerlijk te zeggen, als hij zich terug had getrokken, zou het een zware politieke periode voor hem zijn. Maar hij heeft zijn verstand gebruikt. En ik denk, nu zal Brunswijk politiek groeien. Maar waarom zegt u dat hij het zwaar zou hebben? Wat Ja. zou het zo zwaar maken voor hem? Hij zou vanuit de oppositie niet veel kunnen bereiken. Kijk, dat is de realiteit in Suriname. Als je in de oppositie zit bij een roepende in de woestijn. Begrijp je? Terwijl het eigenlijk zo niet mag zijn. Want als je kijkt in andere landen, zowel oppositie als coalitie komen vaak tot een overeenkomst. Ja? Maar hier, omdat ik het ben, ga ik tegenstemmen. Of laat me het anders zeggen, omdat de andere het is, ga ik tegenstemmen. Ja? En als ik niet tegen wil stemmen, sta ik op. Terwijl het in 's lands belang is. Want je bent daar voor 51. Jullie zijn 51 parlementariërs van het volk. Je bent niet daar voor je politieke partij. Je bent voor het volk daar. Toch? Dus, ik denk, hij gaat nu leren wat politiek precies inhoudt. Misschien dacht hij dat politiek alleen maar is auto's geven, auto's schenken of geld. Nee, politiek is veel breder. Ja. En dan gaat hij het leren. Maar intussen heeft hij ook al getekend, officieel. Ja, hij heeft officieel getekend. Maar dan, hoe kan het zijn dat zijn achterban hem zo ver heeft gekregen om voor eventjes te denken van, no, stop naar NDP? Nee, kijk, je moet het zo zien. Wat ik heb begrepen, je hebt het congres en je hebt de oudere raad volgens mij. Ja. Het congres ging voor een samenwerking met de NDP, maar de oudere raad had er nog moeite mee. Dus het lijkt bijna op een geval van NPS. Hoe meneer Venetiaan zijn Ja, spraak had te geven. bijvoorbeeld. Zijn mening. Ja, zo zou je het kunnen zien. Oké. Toch? Maar het kan ook zijn dat de oudere raad wilde, maar ze hebben eisen gesteld. Toch? Ja. Maar de eisen zijn niet ingewilligd als zodanig. Want toen de 5 partijen bij elkaar waren, was Brunswijk er niet. Hij is later gekomen. Toch? Toen waren de posities reeds verdeeld. De hoofdposities waren reeds verdeeld. Toch? Dus je kan niet komen eisen omdat je meer leden hebt, meer stemmen hebt. Toch? Dan zou je een betere positie kunnen verkrijgen. Nee. Je kan overal het land dienen. En ik denk dat het werkt. Niet als je een VP bent, of voorzitter, of president. Er zijn mensen die in andere posities hebben gezeten en hebben goed werk verricht. Oké. Meneer Wolf,
zondag, aanstaande zondag, 29 juni, is de eerste DNA-vergadering met de nieuwe leden erbij. Hoe ziet u dit in elkaar zitten? Hoe kijkt u naar de eerste vergadering met de oude leden en ook nieuwe DNA-leden? Ja, voor de nieuwe leden is het inderdaad nieuw. Maar voor de oude leden, na Gwenti, de Masab Densani, toch? Alleen, en gaan die mannen voor 34 zetels. Maar heeft u een advies om aan ze te geven? Want als we kijken naar ons DNA, dan zien we vaak dat er vaak gevochten wordt, de politie wordt erbij gehaald, wordt uitgescholden. Misschien als u een advies heeft of dat ze kunnen werken aan dit soort dingen. Ja, advies. Emoties spelen een belangrijke rol. Hè? Ja. En alle 10 vingers zijn niet even lang. Maar als je een kundige voorzitter hebt die de zaak kan leiden, dan denk ik dat de emoties minder worden. Ja? Maar als de oppositie regeert en tegen de coalitie, en je ziet die smile op de voorzitter zijn gezicht, dan vraag je jezelf af, noem je dat leiding geven? Ja? Het zijn dingen die ik heb gezien, het zijn dingen die ik heb meegemaakt. Maar je gaat voor het volk. Het zijn 51 parlementariërs die de belangen van het volk moeten behartigen. En dan maakt het niet uit van welke politieke partij je bent. Je bent daar voor het volk. En dat moeten onze mensen nu gaan leren. Ja? En als ze dat niet leren, dan blijft het oorlog. Meneer Wolff, meneer Noor Mohammed, de minister van Openbare Werken. Hoe vindt u dat hij zijn werk heeft gedaan de 5 jaren? Waarom ik u dit vraag stel, is omdat er vaak wordt gezegd van ja, tijdens regering Bouterse dan, de straat die bekring, bermen werden schoongemaakt, alles werd op tijd gedaan. Wat voor cijfers zou u zijn werk geven? Kijk, ik hou niet ervan om mensen een 1 te geven. Maar hij zou voor mij een 3 krijgen. En dit heeft toch wel iets gedaan? Ja, hij heeft iets gedaan, ja. Okay. Maar als we kijken naar van het Hogeruitstraat, nu momenteel, worden die gaten meer en meer. Ja, kijk. Ik heb hem vanmorgen gevolgd. Het is niet iets van vanmorgen, maar ik kijk niet vaak naar zijn interviews, omdat zijn interviews onder het niveau zijn. Ja. Toch? Maar ik heb hem gevolgd en hij heeft gezegd, de zaak is voor de rechter, dus ze kunnen niets doen. Dan zeg ik, ontleend aan het algemeen belang, dan zal men toch de PG moeten benaderen om de rechter te vragen om tenminste wat kleine reparaties te plegen. Reden waarom? Het zijn mensen hun voertuigen die eraan lijden. Het verkeer wordt gevaarlijk, want de een rijdt op het trottoir, de een rijdt op het wielerpad en zo vliegen ze elkaar voorbij. Ja? Dus wat ik eigenlijk wil zeggen, ik vind die man gewoon zwak. Niets van hem heeft tot nu toe een positieve bijdrage geleverd. Kijk, als we kijken naar die kanalen. Ja. Zijn allemaal dicht begroeid. En nu zie je, 4 kinderen. Koelkasten. Alles wat op de grond is, is vernietigd. Aan de kant. En als je op die brug staat, waar die kanaal eronder loopt, dan je ziet abusi tegenover die brug, terwijl dat ding helemaal, hoe zeg je het, opgeschoond moet worden. Maar de man maakt zich niet druk. Ik weet niet als hij daardoor het volk straft hoor. No? Maar ik zeg het je eerlijk, ik heb toevallig iets gezien op
op het net. Wamantaki Srana Doti. Srana Doti. En de Jefa Kondresref in Mandi. Toch? We kennen Suriname niet zo. Onder Nur Mohammed, nee, hij heeft een slecht beleid gevoerd. Echt waar. Ik weet niet, als er een ander woord was voor slecht, had ik het ook gezegd. Zijn communicatievaardigheden zijn heel erg slecht. Hij gedraagt zich daar als een dictator. Eigenlijk zou je hem niet op zijn fouten kunnen wijzen. Hij heeft altijd een antwoord dat op niets slaat. Nee, echt, ik vind het jammer. Alla prespego, olo tapassi, olo disi, olo dati. Kijk, terwijl van Togeruisstraat een kleine reparatie, voorlopig. Je hebt Grasalco. Grasalco heeft kleine steentjes. Toch? Je voerde olo nanga stom. Toch? Deze sakasmenti die voorlopig. En dan ga je daar jouw snelheid beperken. Desnoods de politie begeleidt. Toch? Maar auto onderstel ne brokken. Ja. Anotaki asukuyum go sukun stom. Grasalco heeft heel wat kleine stenen daar. If je tek toe druk. 3 druk. Alla de olof van Togeruisstraat voorlopig je tapding. Ja. Maar daarvoor heb je ook geld nodig. Nee, luister. Grasalco is een parastatale instelling. In Afgotaki ook wat baitalitak met Jimim Sapayu. Toch? Met Grasalco kan er een ander deal gemaakt worden. Ja? Maar je ziet duidelijk dat die man niet weet hoe het hoort. Hij weet niet hoe het hoort. Al loopt de zaak bij de rechter. Prima, ik ben het eens met een loop bij de rechter. Maar er zijn mogelijkheden, toch, om toch het algemeen belang te dienen. Maar, ja, jammer. Dekyo krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampum fui ala. Meneer Wallaf, de president heeft gezegd dat hij dat niemand hem heeft benaderd, om het zo te zeggen. Niemand heeft hem benaderd voor een samenwerking. Ja, waarom moet men hem benaderen? Huh? Misschien ook ja, voor een samenwerking. Luister, laat me je één ding zeggen. Als je 5 jaren in de achteruitkijkspiegel hebt gekeken, jij en jouw mensen, dan bedoel ik niet de achterban hoor. Ik bedoel de top. Als ze 5 jaren lang in een achteruitkijkspiegel hebben gekeken, toch? Kort voor de verkiezing, had je heel veel groot praats. We gaan die puinhoop van Bouterse opruimen. Al dit soort dingen zijn gezegd. Had hij daaraan gedacht? Dat hij eens de NDP zou nodig hebben? Of nodig zou hebben? Hij had niet eraan gedacht. Ja? En nu, daar hij in een hoek gedreven is, met zijn 17 zetels, ondanks dat ik betwijfel die 17 zetels ook. Want ik zeg, los van die 20 zetels die ze hebben behaald, maar als je 76 jaar bestaat en je hebt onder de 12 zetels of 12 zetels behaald en plotseling in jouw slechtste regeerperiode haal je 17 zetels, dan klopt er iets niet, toch? In 2020 de beleidsmakers, verkiezingsbeleidsmakers bij Sribi. Bij Sribi, misschien zijn er heel wat dingen gebeurd, maar dat was Sribi. Maar nou, Sribi is Srimoro. Iedereen is waakzaam. Maar waarom geen samenwerking met de VHP? Luister nou. Waarom geen samenwerking met de VHP? Want kijk, vele mensen waren geschrokken van, de Makis was shock, NDP, ABOP. Dat is een combinatie die je niet zou kunnen imaginen, om het zo te zeggen. Je zou kunnen indenken. Maar NDP en VHP, waarom zou die combinatie ook niet werken dan? Luister nou, laat mij één ding zeggen. De VHP heeft veel boter op zijn kop. Heel veel boter. En als de VHP in de zon gaat staan, abotre o smelter doet een visie. Om het anders uit te drukken, toch? Ja.
Als je de berichten leest van bepaalde media. Ik praat niet over zij, die burgers die gewoon artikelen schrijven. Maar bepaalde en erkende media's. Toch? Dan zijn er... Dan regent het van corruptie. Maar ik praat over vermeende corruptie, want het moet eerst onderzocht worden. Wel, als er corrupties zijn gepleegd, wat moet je doen? Vraag de PG om een onderzoek in te stellen. Maar benoem geen commissies. En einde van de rit is de rest nul. Niemand weet wat er gebeurd is. Toch? En als je nu samen met de NDP wil gaan werken, wat moet de NDP doen? Jouw corruptiegevallen onder de vloermat schuiven? Ja? Dan zit je weer in een groot probleem. En ik denk niet dat de achterban van de NDP dat zou toestaan. De NDP gaat kapot als ze nu onder dit bestuur, dus ik bedoel het bestuur VHP, als ze onder dit bestuur met de VHP samenwerken. De NDP gaat kapot. Ministerie, een nieuw bestuur, dan kunnen we aan tafel gaan zitten, ja. Maar met dit bestuur, met Chan, no man. Er is te veel gebeurd. Te veel verwijten. Ja? Terwijl het niet nodig was. Waarom heb je niet gezegd, jullie hebben de expertise. Hoe kan doe dit of hoe kan doe dat? Hoe kunnen we het samen doen? Nee, constant met de vingers, constant met de vingers. Zodra er een minister op de televisie verschijnt, ja, de vorige regering. Ja? Volgens mij is Nur Mohammed kampioen, wat dat betreft. Ja? Dus ik bedoel, laat ze lekker in een vreubelklas gaan zitten daar. Ze hebben geen buren, want de ABOP die is er niet. Ze hebben geen buren, laten ze het daar maar uitvechten. Inderdaad gaat de VHP alleen zitten in de oppositie. Denkt u dat de VHP'ers daadwerkelijk hun plaats zullen nemen of gaan ze door schaamte niet komen op dagen voor de vergadering? Kijk, we hebben 2/3 meerderheid. Als ze willen, mogen ze thuis blijven. Maar ik bedoel, die politieke cultuur, die moet ophouden te bestaan. Als we het samen kunnen doen, vanuit de oppositie en de coalitie, toch? Dan is er geen vuiltje aan de lucht. Ja? Maar ik ben er zeker van, als je daar gaat zitten in de coalitie, en de oppositie, zal je elk mispunt van deze regering zal je aan de kaak stellen. Met alles en nog wat. Ja? Terwijl we het samen moeten doen. Maar ik bedoel, je hebt je 5 jaar. Je hebt 5 jaar in de achteruitkijkspiegel gekeken. Toch? Ik zou zeggen, ga daar in de vreubelklas en kijk in de vooruitkijkspiegel. zodat je weer kan groeien. Een vooruitkijkspiegel. We hebben een hele team. Eigenlijk dat voor Stromium tak oefent zo'n team die het land nu zal leiden. Ja. Want het is echt een combinatie. Het is echt een combinatie. Luister, om je wat zeggen. Dus niets kan misgaan. If wala sabal atramus van abal. Luister nou. Gedurende een x-aantal jaren was het oorlog. Ja. Het was bombelen. Het was vertrouwen opzeggen. Alles zat erin. Toch? Maar deze mannen hebben nu gezien van, als we bij elke verkiezing op die toer verder gaan, toch? Is de ontwikkeling van Suriname nothing. In plaats dat wij vooruit gaan, komen we in een ravijn terecht. Ja? En aangezien we niet het 17e rijkste land ter wereld zijn met oil en gas, zitten we misschien ergens op de 12e plaats. Toch? Dan moeten wij de wereld bewijzen. Toch? Dat we er ook bij horen. Toch? En jij hebt het over die groepen bij elkaar.
Ja, je zal mevrouw Simons, die de leiding zal hebben, ze zal tactisch moeten zijn om communicatief de mensen bij elkaar te houden. Want iedereen heeft zijn belang. We hebben niet geleerd om in 's lands belang te werken. We hebben geleerd om in partijbelang te werken. Of posities. Ja? Er zijn afspraken gemaakt. Maar om van dat af te komen, is een proces. Je gaat altijd terugvallen op iets dat wij juist afkeuren. Maar heb je? Eigen belang. Je gaat altijd erop terugkomen. Maar het belangrijkste is, de mensen die de besprekingen begeleiden of leiden, die zullen tactisch qua communicatievaardigheden heel sterk moeten zijn, toch? Dat die samenwerking nog bos. Voor zo'n samenwerking dus eigenlijk, meneer Wolff, moeten we binnen 2-3 jaar heel ver schoppen. Ja, kijk, we zitten op dit moment in een zeer diepe ravijn. Niemand weet wat het, hoe zal ik het zeggen? Niemand weet hoe diep die ravijn is. Wanneer men heeft overgedragen, dan zal men zien waarin we zitten. Toch? Maar we voelen reeds aan dat het niet makkelijk zal zijn. Als er nu nog populistische projecten worden geïnitieerd, grote schulden worden nu pas betaald, terwijl het voorheen kon gebeuren, dan proef je reeds naar welke richting die mannen willen gaan. Toch? Maar we zullen het niet makkelijk hebben. We zullen, ik denk, een tweesporenbeleid moeten voeren. Het eerste deel is die puinhoop opruimen, vuilstort Ornamibo opruimen, ja, terwijl je aan de andere kant mondjesmaat de ontwikkeling op gang brengt. Maar als je denkt dat je alleen gaat werken aan die opruiming, dan ben je binnen 5 jaar niet klaar. Dan ga je het volk tegen jou hebben. Want dat hebben ze met Bouterse gedaan, toch? 2015 tot 2020 heeft Bouterse gezegd, we gaan een zwaar jaar tegemoet vanwege de wereldcrisis. Maar we fit-fitty, we miti luku, voor kan redden de situatie. Toch? En de vakbeweging, zowel de oppositie, die hebben er gretig gebruik van gemaakt. En het volk dat niet politiek bewust is, of was, ja, is erin getrapt. En dat heeft Bouterse zijn verlies gekost. Ja. En vandaag zijn ze weer in diezelfde van de karing. Ze zijn in diezelfde val terechtgekomen. Toch? Dus ze kunnen elkaar niet redden. Maar wat gaan ze doen? Terwijl dat bezig is die puinhoop op te ruimen, toch? Dan gaan ze willen inkomen. Ja? Want ze denken, ze hebben het volk zogenaamd bewust gemaakt dat ze goed werk hebben gedaan. Dan gaan ze willen inkomen. Maar het volk nesribi en uno nesribi toe. Begrijp je? Uno nesribi toe. Meneer Wolff, tenslotte, er komt een nieuwe regering. We hebben alle problemen gezien, gelezen op Facebook, social media, nieuws. We kennen alle problemen van Suriname. Het zij hier in de stad, in andere districten, het binnenland. En aan de hand daarvan heeft u een boodschap voor de komende regering. En de combinaties dus daarbij. De andere partijen die zullen regeren in de coalitie. Kijk.
De boodschap die ik aan deze regering heb, is emoties aan de kant zetten, rationeel denken en rationeel handelen. Ja, zodat wij vooruit kunnen komen. Maar als wij dit niet loslaten, dat stukje mentaliteit van ons, dan ben ik bang dat het einde vlak hier achterin zit. Ja, maar er zijn ook nog een paar dingen die ik wil zeggen. Nog een paar dingen die ik wil zeggen. Mevrouw Etnel is overleden. Goed gecondoleerd, meneer Waller. Ja, dankjewel. Mijn naam is mevrouw Etnel. Ik ben de oorlog op social media. Ik had het niet begrepen. Ja. Ik had het niet begrepen. We kwamen elkaar eens tegen in Torarica, waar we gaan voor een training. Ik schrok mevrouw Etnel, wat kan met me abrasami. Vanaf dat moment ben ik anders naar mevrouw Etnel gaan kijken. En vanaf dat moment heb ik haar bewonderd. Toch? Ze was een vrouw, een parlementariër met een hoofdletter. Ook Belly, ook hetzelfde. Toch? Maar ik dacht dat zij alleen Bouterse bevochten. Maar deze mensen hebben algemeen hun werk gedaan. Ja? En dat vond ik heel erg prima. Daarom zeg ik het je. Toen ik mijn telefoon opendeed, het eerste wat ik zag is een foto van Etnel. Ik dacht in mezelf van, hé, wat is er weer met haar? En ik las boven Rip. Hé, brada, ik was helemaal weg. Ja? Je bent mens. Je bent mens. Maar die verhalen eromheen en die verhalen van Belly eromheen, daar wil ik niet over praten. Ja? Welke verhalen, meneer Waller? Die Black Magic verhalen, laat me het zo uitdrukken. Die Black Magic verhalen eromheen. Oh, Bonanza. Ja, Bonanza. Ik wil er niet over praten. Maar denkt u echt dat het geval kan zijn? alles is mogelijk. Ouderdom kan ook een rol spelen. Dus wat op je pad misschien ligt. Etnel was 49 jaar. Noem je dat ouderdom? Hoe oud was Belly? Even boven de 50. Ja? Hoe oud ben ik? Hoe oud ben ik? Ik ga naar 76. Maar ik zie er fit uit. Ja? Dus ik denk dat er andere dingen zijn gebeurd. Maar wat ik wil zeggen is, als je thuis bij mij was gekomen, dan zou dit interview anders zijn. Ja, het interview zou anders zijn. Maar ik wil alle 34 kandidaten verzoeken dat ze teruggaan naar hun religie. En den blakamang met biggie ding, fos denk moto in de osso, mek den tek den kerbasi, taki nangana mama vadoti. Toch? Zodat ze veilig richting het parlement kunnen bereiken. En punt 2. Je weet niet wie is. No man is sek anu. Je wakka met me. Ik geef je een buigje. Mooie buigje. Afgelopen. Temegos dong. Me sreka asturu pemegos dong. Toch? Je moet nu alles voorkomen. Want je weet niet wie is. Want als ik meneer als ik die meneer uit Dubai mag beluisteren. Ik denk dat je het ook hebt gehoord. Als ik die meneer uit Dubai mag beluisteren. Dan speelt dit ding boekdelen. En dan moet je voorzichtig zijn. Ik zeg alleen naar onze mensen toe.
Niet nemen jullie niets met een korreltje zout. Mevrouw Jenny Simons, aan u het volgende. Ik weet niet in hoeverre u zit in het spirituele. Ik weet het niet. Maar ik zou u verzoeken om heel voorzichtig te zijn. Want er spelen grote belangen spelen er. En men gaat over lijken heen, wil men bepaalde doelen bereiken. Dus dat is wat ik, mevrouw Jenny Simons, ze is een capabele vrouw, ik weet het. Ja. Maar ze is arts. Je kan kiezen een ziekte dat je drinkt alcohol, je drinkt alle soort dressie. Dat is om het zo te wijzen dat je gewoon normaal ziek bent, terwijl het trattori attack you. Ja, dus daarom vraag ik mevrouw Simons, ze moet goed op zichzelf letten. Op het moment dat je ons niet het dangring, met een accident bij je dan denk ik dat wij een prettig Suriname tegemoet gaan. Want Suriname pori tangan, pori met tegentak Suriname pori. Nogmaals, als je thuis bij mij was gekomen, dan zou het anders zijn. Dan moest dan aan kerbasi. Toch? Dan moet dus aan hem doen. Beji ala den beji sma. Anana, kedwa man, kedwa pom. De winti de obia. Toch? Den cabra, den profeng, de yorka, de mama fu doti, watra, busi, loktu, beji alamala, fu den horbaka, ji mama seranang. Want den pitani fen den anoutu, en mama seranang is sari, een bar kree. En daarom moeten wij echt Surinamers echt in gebed gaan voor dit land. Ik zeg dit zo, het komt als een gebed over. Ik zeg het ook, ik was geen spirituele man, omdat ik het niet heb gehad in mijn opvoeding. Maar hiervoor moet ik ook konvo voor kondre. Mevrouw Dorinia Babel, anga den tubaka man feng, pamena, nanga basha dadi. Moet ik hartelijk dank zeggen dat ze mij op deze lijn hebben gebracht, zodat ik verder door het leven kan gaan. Abumi Brada, Grantani. Dank u wel, meneer Wolf. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan.
Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.